Kerstmis in Limburg met LRL Radio. Welkom bij ons tv-programma Kerstmis in Limburg met LRL Radio. Ik ben Josiane Rasking van het programma Villa Romantica. En ik ben Frans Jacobs van het programma Frank en Vrij op de zondagmorgen. Frans, wie is onze eerste gast? Ja, Josiane, onze allereerste gast is Jerome Gelissen. Hij is de kerstboom aan het opzetten en wat blijkt, er staat een mooi klein kistje, een schatkistje, met allemaal hele kleine kerstballetjes. Een soort van schatkistje is het wel. En hij gaat er een beetje in spelen en graaien en hij wordt ter plekke betoverd door een fee. Ze neemt hem mee in de trein, die fee, mee naar Londen. En als hij daar staat, dan kan hij eigenlijk maar één ding doen. Zijn eigen kerstliedje zingen. Kerstmis, feest van leeg en vrede. Jerome Gelissen. Ieder jaar køper terug in december. Huset Kerstmis komt om. Het is zo schoon dat opnieuw te beleven. Ieder jaar van voor of om. Is de advent weer gedaan. Tweede Kerstmis blijft bestaan. Kerstmisfeest van leeg en vrede. En de kerstboom staat klaar. Kerstmisfeest van leeg en vrede. Aan het eind van het jaar. Kerstmisfeest van leeg en vrede. In de stad of land. Met familie bijeen, vieren het met vlek. Kerstmisfeest van leeg en vrede. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Met de kerstmis komt sterren weer stralen. En cadeautjes liggen klaar. In de kerststal stond beeldjes te pronken. En de kerstman is weer daar. We zien weer samen bijeen. Die schoene sfeerkeur en streng. Kerstmisfeest van leeg en vrede. En de kerstboom staat klaar. Kerstmisfeest van leeg en vrede. Aan het eind van het jaar. Kerstmisfeest van leeg en vrede. In de stad of land. Met familie bijeen, vieren het met vlek. Kerstmisfeest van leeg en vrede. Kerstmisfeest van leeg en vrede. En de kerstboom staat klaar. Kerstmisfeest van leeg en vrede. Aan het eind van het jaar. Kerstmisfeest van leeg en vrede. In de stad of land. Met familie bijeen, vieren het met vlek. Kerstmisfeest van leeg en vrede. Met familie bijeen, vieren het met vlek. Kerstmisfeest van leeg en vrede. Kerstmisfeest van leeg en vrede. Marino Keul is de burgemeester van Lanaken en mag in dit programma niet ontbreken. Daarna zingen de bewoners van Drie Eiken Woonzorgcentrum Jingle Bells. Dag allemaal. Ik zou zeggen gelukkige feestdagen gewenst aan u allemaal, maar ook aan uw dierbaren. We lopen een beetje op de tijd vooruit, maar ze komen er nu heel snel aan. De kerstdagen en ook oud opnieuw. Een tijd van het jaar waarin gezelligheid en bijeenkomen heel centraal staan, waar ook het leven wordt gevierd, een glaasje samen wordt gedronken, ook soms net iets te veel wordt gegeten. Maar het is belangrijk
dat we die momenten ook hebben. En ook diegenen die door omstandigheden, omdat ze minder mobiel zijn, ik denk aan onze senioren, dat we die terug volwaardig bij de samenleving betrekken. Mensen zijn soms door omstandigheden minder mobiel geworden. Ik denk aan onze senioren. En dan is het toch goed dat zij verbonden blijven met de omgeving, want zij zijn uiteraard volwaardige inwoners van onze gemeente. En via onze gemeenschapsradio LRL, lokale radio Lanaken, verbinden we die mensen met de rest van Lanaken. Dat vinden wij als gemeentebestuur van Lanaken uitermate belangrijk. En we zitten hier in het regionaal gebied, niet alleen met de rest van Lanaken, onze senioren en de minder mobiele mensen verbinden, maar ook met de rest van de beide Limburgen. Op die manier blijft u toch ook het gevoel hebben dat u er volwaardig bij hoort. Ik wens u allemaal nogmaals fijne, gezellige en gezonde eindejaarsfeesten. Geniet van het leven, geniet ook van die eindejaarsfeesten en voor het nieuwe jaar, voor u en uw dierbaren, het allerbeste gewenst. Kerstmis in Limburg met LRL Radio. Goed niks, zij herinneren ons eraan dat 25 december de geboortedatum is van het kerstkind. En de titel van hun liedje is dan ook Keerskind, och Keerskind, de dag is weer door. En daarna brengen we een heel leuk bezoek aan de kerstmarkt in Aken. Keerskind, oh Keerskind, de dag is weer daar, als die geboren is. Ik zie de rots en de ezel, de gripjes, de klaar, het dat het Keersmis is. Iedereen die zegt de kerstboom en maakt ook de kerst al klaar. Laat geschweuren opgehangen, juist wie ieder jaar. Wees weer in het nui gestoken, want met kerstmis best te chic. Bovenop de kerstboom kunnen we laatste een piek. Keerskind, oh Keerskind, de dag is weer daar, als die geboren is. Ik zie de rots en de ezel, de gripjes, de klaar, het dat het Keersmis is. Keerskind, oh Keerskind, de dag is weer daar, als die geboren is. Ik zie de rots en de ezel, de gripjes, de klaar, het dat het Keersmis is. Witte stielik in de straten, overal klinkt stille nacht. Schoen gedekte tafel, slonken kerstdiner dat wacht. En een ieder krijg je doekjes die de kerstman heeft gebracht. Het is een tijd voor blij gezichten, iedereen die lacht. Keerskind, oh Keerskind, de dag is weer daar, als die geboren is. Ik zie de rots en de ezel, de gripjes, de klaar, het dat het Keersmis is.
Kerstmis is de tijd van vrede, zonder oorlog of geweld. Iedereen die is gelukkig, want dat is wat telt. Kerstkind wil dus laten weten, zeur ik heel goed voor elkaar. Maar ook als het geen keers is in zijn leefgebaar. Kerstkind, oh kerstkind, vandaag is weer dag. Trots die geboren is. Ik zie de nos en de ezel, de kribjes dit nog. Omdat het Kerstmis is. Omdat het Kerstmis is. Weihnachtsmarkt am alten Dom. Weihnachtsmarkt am Dom. Fröhliche. Ieder jaar opnieuw tijdens de periode voor Kerstmis veranderen de pleinen en steegjes in de omgeving van het Akense stadhuis in een sfeervol paradijs. Van schitterende lichtjes en prachtige kleuren, feestelijke klanken en verleidelijke, aangename geuren. Silberhaar und bunte Kugeln hängen da. Sie glitzern für das schönste Fest, das im Jahr sich feiern lässt. Weihnachtsmarkt am alten Dom. Tot ver buiten de grenzen van de regio is de markt van Aken bekend en geliefd omwille van zijn buitengewoon gezellige, bijna familiaire sfeer. Op de kerstmarkt van Aken ontmoet men elkaar, met het gezin, met vrienden, kennissen, collega's, tijdens de middagpauze of na het werk. Gewoon door de week of zelfs gewoon tijdens het weekend. Een ritje op de draaimolen is voor kinderen verplicht, net als glühwein drinken voor de volwassenen. Und auch gut geraten. De charme van de feestelijke en liefdevol opgebouwde kerstkraampjes betovert kleine en grote kinderen. Het uitgebreide aanbod aan mooie en originele, degelijke en kostbare voorwerpen laat kleine en grote hartenwensen in vervulling gaan. Aardappelpannenkoeken zijn op ieder ogenblik van de dag begeerd. Natuurlijk ook printen en ander kerstgebak. Weitem strahlt der Christbaum schon. Es riecht nach Mandeln und nach Zimt. Geen wonder dus dat de Akense kerstmarkt voor alle inwoners en fans van Aken allang een absolute must is geworden. Weihnachtsmarkt am Dom. Natuurlijk ook printen en ander kerstgebak, speculaas en marsepeinbroden die door Akense firma's over de hele wereld worden verspreid, maar op de kerstmarkt in Aken vers uit de oven echt buitengewoon goed smaken. Es begann. Weihnachtsmarkt am alten Dom. Von weitem strahlt der Christbaum schon. Es riecht nach Mandeln und nach Zimt, nach Zucker und nach Pfefferminz. De kerstmarkt is dagelijks geopend tussen 11 uur 's morgens en 9 uur 's avonds. En dat tot 23 december. Brassband De Grensbewoners uit Smeermaas is een internationale topband. Zij nemen ons mee wandelen in de sneeuw. Frans zocht de beelden erbij. Walking in a Winter Wonderland. Daarna Don Quixote, bekend van carnaval. Zij bezingen de problemen die hun zus heeft met het uitzoeken van de kerstboom. De kerstboom van mijn zuster.
Dag beste luisteraars van LRL Radio. Namens mij, Danny Meuris, mag ik u fijne kerstdagen wensen, een goed oud en een goed nieuw voor wat gaat komen. Ik ben er elke dinsdagavond bij LRL tussen 8 en 10 met de doos van Pandora. Fijne feestdagen nog, maak er gezellige dagen van. Tot horens, tot volgend jaar. Groetjes, dag. Hallo, ik ben Gunther Housems. Ook ik ben presentator van Radio LRL. Ik zorg ook een beetje voor de nieuwtjes op de Facebookpagina samen met Ilona. En ik doe ook alle interviewtjes op de radio. Dus wie weet hoor je mij binnenkort op de radio. Ik wens je hele fijne kerstdagen en een voorspoedig 2023. Buongiorno iedereen, mijn naam is Giovanni en de meesten kennen mij wel van het programma Breakfast at LRL op zaterdagochtend tussen 9 en 11. Ik wens iedereen een zalig kerstfeest en een voorspoedig nieuwjaar 2023 toe. En vooral, zoals er altijd gezegd wordt, een goede gezondheid en de rest komt vanzelf. En dat al je wensen mogen uitkomen. En net zoals in 2022 zal ook 2023 een feel-good jaar worden. Buon Natale e felice anno nuovo. Ciao! We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Drie weken voor de Christmas vul ik gans op intuïtie. Trek geeft een telefoon, dat is al jaren een traditie. Mijn zuster woont alleen en schijnbaar heb ik wat gezag. Als toe gaat moest, dan bel mich maar, hou ik dat maar nooit gezag. Want nu moet ik immer net als heure Christbaum moet gekomen. Oh, dat is een levensweg, voor die is goed gezocht. Die is te krom, die is te schmaal, der uzelt nu al, die is kaal. Hij is te klein, te groen, te zwaar, of niet zo schoon wie het vorig jaar. Hij is te groot, te bruin, te breed, nee alle buimpjes dogen niet. En dan zet zich iedere keer, nee verkieken nog eens weer. Verkuipers van die Christbuim meren gek als weer komen. De buikjes waren stuk voor stuk onder de loep genomen. Tja, is er niet te lang, dan functie toch te groen, te zwak. En is er eindelijk goed, pas er niet in de kofferbak. Du gluifst niet, let's hause een schone boom gevonden. Het zie voor alle zekerheid, stille nacht dronger gezongen.
die was akoestisch niet in orde en toen heeft ze hem teruggelachen. Die is te krom, die is te schmaal, der ruzelt nu al, die is kaal. Hij is te klein, te groen, te zwaar, of niet zo schoon wie het vorig jaar. Hij is te groot, te bruin, te breed, bij alle bunkers daugen niet. En dan zet ze iedere keer, nee, bekeken nog eens weer. Wanneer het goed opkomen wordt direct alarm geslagen. En meestal al gaat eerder, want ze kennen onze wagen. Mijn zuster, ach mijn zuster, is nog immer vrijgezel. En ik zeg zo dik, ach meidje toch, nu zoekt ik een keel. Werkelijk waar, ja, ieder jaar wie denkt dat ik hoor dat niet zeg. Dan zegt ze, ja, ik ben te kritisch, geen ene is perfect. Want die is te krom, die is te schmaal, die ruzelt nu al, die is kaal. Ze zijn te klein, te groen, te zwaar, of niet meer wat het vroeger was. Ze zijn te groot, te lang, te breed, bij alle mans nu ogen niet. En dan zet ze iedere keer, voorlopig kijk ik nog eens weer. Tja, en nou is de kikker van nog eens in Gennep. Maar in Noorbeek hebben ze ook hele schwanen, zeggen ze. Ja, en nou is dan varen we nog even nog kats op. In een kerstprogramma hoort natuurlijk ook een kerstverhaal thuis. En Suzanne, zij gaat het vertellen aan de kinderen van basisschool Het Wezeltje. Daarna komt Bernd en hij heeft op zijn hele eigen manier een nummer gemaakt getiteld Samen Kerstmis. Het was de avond voor Kerstmis. De kerstman knoopte zijn dikste vest dicht, trok 2 truien aan en liep naar de gang om zijn warme rode jas en zijn bontlaarzen te pakken. Ho, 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 riep de kerstman, maar hij werd er niet vrolijker van. Ik vraag me af waarom de mensen altijd Kerstmis midden in de winter willen vieren. Even later kwamen ze bij het eerste huis. Een heel steil dak en een smalle schoorsteen. De kerstman zwaaide eerst zijn ene been en daarna zijn andere been over de schoorsteenpijp. Maar de kerstman had 1 trui te veel aan. Net boven het haardvuur bleef hij hangen. Op datzelfde moment gooide Rudolf de zware pakjes naar beneden, boven op de kerstman, en hij viel met een plof in de haard. Ik doe het nooit meer, mompelde hij. Nooit meer. Volgend jaar moet Kerstmis maar in de zomer gevierd worden. Het werd juli en het was droog en warm. De daken waren helemaal niet glad. Er was ook geen probleem bij de smalle schoorsteenpijp. De kerstman gleed er zo gemakkelijk dooruit. De kerstman keek om zich heen en zag al gauw dat er iets op brak. Er stond geen kerstboom in de woonkamer. Langzaam begon de kerstman te begrijpen wat er aan de hand was. De familie was op vakantie. Hij moest met alle pakjes terug in de schoorsteen naar boven klimmen naar het dak. Maar de kerstman wist natuurlijk dat de kinderen vol verdriet zouden zijn wanneer op kerstavond niet langs zou komen met pakjes. Dus hij zocht tegen Kerstmis zijn dikke vest, zijn 2 truien, zijn warme rode jas en zijn bontlaarzen weer. En Rudolf stond met de slee te wachten buiten. Voortaan zullen we nooit meer mopperen en pakjes op kerstavond wegbrengen, zei hij. Ho, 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 zuchtte Rudolf. Wat is Kerstmis toch heerlijk. Belletjes gaan ringen, het klinkt zo zoet. Gelukkig Kerstmis en een goeie roos. En toch vooral hou ik gezond. En doe de vregel naar de achtergrond. Ik hurig zingen, stille nacht. Hoe Kerstmisavond leefde braaf.
Ach, en hou toch samen kerstmis. Ja, nu hou ik samen kerstmis. We vieren samen kerstmis, ja, we vieren samen kerstmis. We vieren samen kerstmis, ja, we vieren samen kerstmis. Kom en versierig de dennenboom. Kerstmis, dat mag je niet overslaan. En op je kou zit je alleen. Ons deur staat open, groep bijeen. Ach, en houd toch samen kerstmis. Ja, nu hou ik samen kerstmis. We vieren samen kerstmis, ja, we vieren samen kerstmis. We vieren samen kerstmis, ja, we vieren samen kerstmis. Ik wil maar zeggen dat ik zo van die feestdag hou. Ja, dan ga ik naar mijn vrienden en mijn familie toe. En er is niks schöner dan vieren met jong en oud. Veel toch die warmte heen, het is niet koud. Ach, hou nu toch. Kom en hou ik samen kerstmis. We vieren samen kerstmis, ja, we vieren samen kerstmis. We vieren samen kerstmis, ja, we vieren samen kerstmis. Kom en hou ik samen kerstmis en vier ik samen kerstmis. Hou ik samen kerstmis, ja, en vier ik samen kerstmis. De tijd is gewoon, samen gewoon. Kerstmis is gewoon, samen gewoon, samen gewoon. Chef Diederen, een van de bekendste Limburgse troubadours, zingt het lied waarna dit programma genoemd is. Kerstmis in Limburg. En daarna gaan we een blik werpen in het postkantoor van de Kerstman in het noorden. Muziek klinkt in de straten en de lucht zit op de been. Want iedereen wil voor die dag het kopen. Al is het koud de kragenboog of stevig onder de arm. Het is gezellig om dan door te lopen. Kinderen zitten s'avonds voor het kribje op de grond. Ze spelen met de herdertjes, de schuipjes en de hond. Kerstmis in Limburg, dat is en blijft de schoonste tijd van het ganse jaar. Kerstmis in Limburg, de kerstboom is versierd en het stalkje staat weer klaar. Sneeuw op de daken, het landschap is veranderd, het drukt zijn winterkleed. Kerstmis in Limburg, dat is toch het schoonste wat bestaat. En als het heilige avond is, dan hoort je overal de harmonie of een fanfare spelen. De kerkklokken loeien, want de nachtmis die begint. Het feest van de geboorte lang geleden. Al is ook veel veranderd, toch zal dat blijven bestaan. Het wil dus al jou zeggen dat we ons moeten verstaan.
Kerstmis in Limburg, dat is en blijft de schoonste tijd van het ganse jaar. Kerstmis in Limburg, de kerstboom is versierd en het steltje steekt weer klaar. Sneeuw op de daken, het landschap is veranderd, het ruikt die winterkleed. Kerstmis in Limburg, dat is nog het schoonste wat besteedt. Tra-la-la, tra-la-la, tra-la-la-la-la-la-la-la. Allee, maatje, laat het schoon. Het is een schone dag en het is zomer om stil te staan. Kom op, dan is er straks ook een extra bak met haven. Allee, zit er vaart in. Allee, hop! Allee, zo gaat het goed. Goed zo, allee, ja. La-la-la, la-la-la. In het besneeuwde Lapland, achter de Poolcirkel in het verre noorden, ligt Rovaniemi, het postkantoor van de Kerstman. De Kerstman ontvangt in de maand december meer dan 30.000 brieven per dag van over de hele wereld. Dus wees niet verbaasd dat je elfjes ziet, want het is onmogelijk dat de Kerstman al het werk alleen kan doen zonder zijn trouwe helpers. Voor de postelfjes is december de drukste periode van het jaar. Ze ontvangen brieven uit de hele wereld, gericht aan de Kerstman. Hoe het kan, weten ze ook niet, maar het komt allemaal aan. Ook al staat er alleen aan de Kerstman op de envelop. Er zijn zelfs brieven uit Tahiti en uit Angola. Op een of andere manier weten ook postbedrijven in die landen dat ze dit soort brieven naar Finland moeten sturen. De postelfjes lezen alles en zorgen ervoor dat zoveel mogelijk kinderen de komende maanden een antwoord krijgen. Ook kinderen die te veel vragen. Er kwam een keer een verlanglijst binnen van 160 kantjes. Na het werk trekken ze er samen met de Kerstman even tussenuit om een ritje te maken in de arreslee. Wil jij een brief, kaart of verlanglijstje naar de Kerstman sturen? Dan is dit het adres. Kerstmis in Limburg met LRL Radio. Jemmeke uit Maaseik, hij brengt ons de allerbeste kerstwensen. Feliz Navidad. En daarna Wil Krijns. Hij zingt, ondersteund door de Alwieke Hofzangers, het prachtige liedje Kerstmis in Maastricht. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad. Ik vier weer Kerstmis met mijn schat. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad. Ik vier weer Kerstmis met mijn schat. Ik wens u allen een heel schoon Kerstmis. Ik wens u allen een heel schoon Kerstmis. Ik wens u allen een heel schoon Kerstmis en een super schoon nieuwjaar. Ik wens u allen een heel schoon Kerstmis. Ik wens u allen een heel schoon Kerstmis. Ik wens u allen een heel schoon Kerstmis en een super schoon nieuwjaar. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad. Ik vier weer Kerstmis met mijn schat. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad. Ik
vier weer kerstmis met mijn schat. Ik wens u allen een heel schoon kerstmis. Ik wens u allen een heel schoon kerstmis. Ik wens u allen een heel schoon kerstmis en een super schoon nieuwjaar. Ik wens u allen een heel schoon kerstmis. Ik wens u allen een heel schoon kerstmis. Ik wens u allen een heel schoon kerstmis en een super schoon nieuwjaar. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Ik vier weer kerstmis met mijn schat. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Ik vier weer kerstmis met mijn schat. Hallo, mijn naam is Rudy Fripon. Voor sommigen onder u misschien een ontgoocheling om hem een keer in levende lijve te zien. Ik presenteer elke werkdag van 4 tot 5 Music Line. En ondanks de moeilijke jaren die we al voorheen hebben gehad, ga ik vanaf nu iedereen een welgemeend, vrolijk kerstfeest toewensen. En zeker ook een heel gelukkig nieuwjaar, dat al je wensen mogen uitkomen. Hoi, ik ben Tom van de Ultieme Weekendstart op donderdagavond en ik wens jullie allemaal hele fijne feesten, maar vooral een goede gezondheid en heel veel feestplezier. En hopelijk tot snel. Hallo, ik ben Wil Ruiters en ik presenteer bij Radio LRL op zondagmiddag het programma Het Theater van de Radio. En ik wens alle luisteraars en natuurlijk in dit geval ook de kijkers van Radio LRL een heel fijn kerstmis en een gelukkig nieuwjaar. En alle goeds. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. De kerstnacht is duister, de straten haast leeg. Op het heukske daar stonden muzikanten. Ze spelen hun liedjes voor de lui van mijn streek. Die komen dan van alle kanten. Me hoort de trompetten, de fluit en fagot. Van jongens die daar stond te blozen. Een stukje traditie ter ere van God. Die hun dan weer uit heeft gekozen. Klokken die luien in het nachtelijk oor. De sneeuw valt weer neer op de daken. En het lied Stille Nacht, dat klinkt altijd maar door. Weer kon bij het kribbeke waken. Door kerstspel opnieuw weer een kerstmelodie. Ze laten een sneeuwverse sporen. Me vuil door de warmte, de kou was niet meer. Want kerstkind dat is weer geboren. Stille nacht, heilige nacht, kom naar de kerk, het kinderke wacht. Lig in de kribbe, liggen zien wie, is Christmas in the street.
Hallo Jos Benders, ik ben de presentator van Entre Nous, het Frans muziekprogramma op zondag tussen 12 en 1. Dat maak ik samen met Paul Boerboom en Felix Meurders. En als we dan zo'n programma gaan maken, dan zitten we de hele week eigenlijk te puzzelen welk muziekstuk zullen we nu eens draaien op zondag. En dat doe ik nu ook. Kijk, dat gaat dan zo. Lijkt me geschikt. Ik wens jullie allemaal fijne kerstdagen, mooi nieuwjaar. Joyeux Noël et bonne année. À bientôt. In Monschau staat een glasblazerij waar prachtig glaswerk wordt geblazen. Daarna komt de voorzitter van LRL Radio aan het woord. De glashutte Monschau en het bijbehorende museum is een leuke bezienswaardigheid in het mooie plaatsje Monschau in de Eifel. De glasblaaskunst heeft haar oorsprong in het Romeinse Rijk, waarvan de ambachtelijke technieken tot op heden bewaard zijn gebleven. Regelmatig worden er demonstraties gegeven. Erg leuk om de glasblazer aan het werk te zien en te kijken hoe het nou allemaal in zijn werk gaat om glas te blazen. U beleeft in de glasblazerij van Monschau hoe uit een gloeiende massa, bestaande uit zand, potas en kalk, door geschikt trekken, knijpen en blazen, een fonkelende vaas of een mooi figuur ontstaat. In het museum kunt u divers glaswerk bekijken dat tentoongesteld is. De meest uiteenlopende glaswerken worden er gemaakt. Van drinkglazen, borden en vazen tot mooie kunstobjecten. Geopend van 1 januari tot 31 december het hele jaar door, van 10 uur 's morgens tot 6 uur 's avonds en er zijn doorlopend demonstraties. Dit was Kerstmis in Limburg met LRL. Wij vonden het een belangrijk initiatief om ook de oudere mensen te laten meegenieten met de sfeer van Kerstmis en heel die eindejaarsfeesten. En vandaar deze mooie kerstsfeerreportage gebracht door LRL. En ik hoop dat u ervan genoten heeft. Alle medewerkers van LRL wensen u nog fijne kerstdagen en een gelukkig nieuwjaar. En zo komen we aan het einde van dit programma met Dorry van Duo Excel en Jeff Verheijden. Ze zingen in 3 talen het Stille Nacht. Bedankt voor het kijken en fijne feestdagen. I